Welkom alle to de vrije plottische Jittoa Lekzion. Ik zie Jason Friesen en vandaag willen we leren van de tweede Drot, dat heet de B Drot. We leerden laatst van de eerste Drot en vandaag willen we van de tweede Drot leren en dat heet de B Drot. Je worden dat laatst gleich aan, dat we leren van de eerste en derde haken, aber niet de tweede. Dit is wils de leider wat we nu am Anfang leren, fehlen bloß de twee haken wat we han al geleerd. Met de tijd worden we ook nog van de tweede hak leren. De tweede Drot is krijgt zo. Voor nu worden we van dat eerste en dat derde hak leren, om de leider spelen wat we nu willen. De tweede Drot heet bij, en wanneer we den opspelen, spelen we de bij noot. Op een notensysteem is de bijnoot op de derde linie, wat er ook bij heet. Wanneer we een noot zijn op een notensysteem, wat er op de derde linie is, weten we dan dat we zullen de tweede Drot opspelen op de Jittoa. Zoals dat. Dat nächste is de seinnoot. Om de seinnoot spelen, doen we met onze eerste vinger op de eerste hak napdrukken. Op een notensysteem vingen we de seinnoot en de derde riem, wat er ook zij heet. En dan komen we bij de deinnoot. Voor dit worden we onze derde vinger op dat derde hak drukken, zoals dit. Op een notensysteem is de deinnoot op de vierde linie. We hebben hier nu een notensysteem, met deze drie nieuwe noten erboven. Wil we dat dan nu opspelen? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nu voets nog eenmaal. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dat nächste haben wir halve Noten. Weil wir nu diese auch durchspielen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. En voets nog eenmaal. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sei gut. En nu komen we bij de viertelnoten. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. En voets nog eenmaal. We worden dan waar de verschiedene noten opstellen en Mellodieen nemen. Dat dan nu de noten oppassen en matchspelen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ein, zwei, drei, vier. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Je han goed gespeeld vandaag. We han alweer 3 noten geleerd en aantal Mellodieen die we kan met euch spelen. Ik freue mich für das nächste Mal, wenn wir kan weiter taub Jittoa spelen. Sei Dankeschön für das Tausein und für interessiert sein an diese plottige Jittoa-Lektionen auf YouTube. Wenn ihr das wieder interessiert, dann kann ihr jeweilig den roten Subscribe-Knopf drücken, sodass ihr das leicht antworten, wenn die nächste Jittoa-Lektion ready ist. Allweiter Dankeschön, Gottes Segen mit euch alle.